Hallo, welkom bij les nummer 8. Fase 3. De terugkeer en de verankering. Doel. Niet alleen ontwaken, maar ook blijven. Terugkeer is het moment waarop je weer stilte voelt. Niet als afwezigheid, maar als aanwezigheid. Verankering is het moment waarop je die stilte meeneemt in je handelen, spreken en denken. Gnosistherapie eindigt niet met inzicht, maar begint daar pas. Oefening. Herhaal jouw mantra. Ik keer terug naar stilte. Herinner haar in liefde. Bewaak mijn sporen met helderheid. En groei in dienst van het licht. Einde van deze les.